In een grootvolle lawaai in Drachten wint de Doemni Haspelskwallen uit Akrum juist het Songfestival voor Bern 2016. Om de spannende finale die een 8 skwallen maai. Het winnende veske jit 1 en 1. De oefening kwam net hielendal als een verrassing. Ja, een beetje. Ja, een beetje. Waarom? Nou, omdat toen wij zeg maar, voor de voorrondes gingen, toen waren er ik een paar groepen van dachten van, wow, zullen we dit wel winnen? Maar toch hebben we het doen. Oké jongens. Hey, en wat vind je ervan dat je hem won hebt? Het is heel erg leuk. Jonken de gouden microfoon ging de winners naar huis met de Wikselbokaal, de Karin de Jongprijs.